ja, het ziet een beetje. Oh, doe maar rustig aan, hè. Ja, oké. Hoppata. Wie mist de volgende? Oh, gafte, toch? Niet springen, maar gaften. Ja, Kunter. Ja, doe maar. Wat was dat? Het was een halfje. Dat was een halfje. Een halfje. Zie je dat? En de biekers niet. Eentje in de stier, hè? Eentje. Ja. Oh. Weet je, zo'n... Ah, dat was jammer. Maar, dadelijk nog een keer buiten opnieuw. Zien we Ja, moet wel ook. Dus, Ik kan dadelijk de fotograaf van spelen. Hoppa, dat komt. Ik denk dat hij gewoon zelf een dippe koel is. Kijk, iedereen kuppeltje. Een halve, dit tellen we een halve. Rennen, springen. Hup, ja, zo gemakkelijk is het. Ja, nou, dat is goed zo, krul. Ja. Hier kun je het duiken. Ik meen je dat onderzoek nog, maar ze komen er nu aan. Ja, kijk goed. En dan kun je, ja. Kaal onderin. Ja, Makkie. Een beetje. Oké. Dadelijk is het goed. Dadelijk is het goed. Dat is vol water. Ja, dat is het ook. Manu, De keuze. ja. Dus voor zover mogelijk, en niet voor zo'n gek mogelijk. Ja. Ja. Maar dat kan dadelijk niet meer goed komen. Oh, kijk, een zwam. Een half jaar wit. Ja. Manu, Niels. Wat heb je Niels? Ja, Niels, dat heb ik uit. Ja, joh, doe je voor Ook een half jaar. Was hier vertrokken en niet zo? Oh ja, goed. Ja, die hoeven maar één keer te lopen dan. Ja, dan gaan we ervoor. Ja, zonder stek. Ja, Manu. Terror in touw. Ja, plots. dat was echt heel mooi. Ja. Top dat we ook zien wie dat het niet moet.
Per Peters, dat moet het ook wel kennen, hoewel ze een smale remmel. En dat is hij combineert het beste van twee werelden. En een beetje de meugverbond techniek van snel. Maar hij klimt ook. Mike, wat hebben we? Go op. Ja, dan gaan we echt een beetje door de box van neer. Dat is een beetje een andere motoriek dan in de neer, zeg maar. Ja. Nee. Kom, daar ga je toch. Ik denk dat het een hele goeie is. Dat is de zekerheidsval er vanaf. Zo hebben ze lang niet meer gehad. Het nippertje heeft er zich opgegeven. Misschien werd het wel eens in een lucky day. Ho, dit rijdt zich. Jury heeft het gezien. En de laatste, dat zit er vaak wel de beste, die met hoor. Die op het allerlaatste moment besloten van nee, ik kom er nog wel eens bij hoor. De nummer 4 heeft het klassement, maar dat kan dadelijk heel anders zijn. Dit ziet er al heel anders uit. Maar dat was netjes. Kom toch! En ik heb het aanloop is al wat beter dan net. Hè. De jurken springwiegelen niet met. En het is toch een beetje watervrees, een beetje springvrees. En ik heb met de kop tegen het geil op, maar alles zit er nog op en aan. Ja, dat is ook een nette sprong. Ik is met toegekomen. Ik even ontsnappen. Nou, kom dan, dit gaat heel goed, Slocht, dit gaat heel goed. Been verhoed, arm verhoed. En nu een handstand daar, en nog een handstand die gaan. Dan kijk ook die knieën. En in de ambassade en druk even verder wie je sprong nu, hè. Alsof het allemaal niks is, hè. Ja. Oh, daar gaat er, kijk toch uit, dat is heel netjes. En hij valt net niet op de bal. Nummer 15 van ronde 1, kinderen beter doen dan net. Dit is een keurige aanloop. En die benen is wijd en is ook nog vastigheid, maar hij vindt ze net niet. Ik heb het omdat er natuurlijk ook badmensen van in weer, hè. Kijk, ze net eens in de gaf van hem een echte aanloop. Zo modder, dit ding die zal er maar snel los voor. Ja. Voordat ik weer de tandarts hoofdweek moet morgen. Er gaat geks gebeuren. Hoe gaat er geks gebeuren? Dus is het de sportman in hart en nieren, dan gaat er. Een nette sprong, hé. En gewoon op papa, spring hem op de kop. Doe hem gaan op de kop. Ja, dat is de techniek van mij en de spart. Oeh, net. Hij komt nog boven water. Ronde 2, Joost Weijers. Net ging het al lekker voor de allereerste keer. Dit ziet er gewoon goed netjes. Net gaat te weinig tijd om er een mooie klim van te maken. En één keer komt het omslagpunt en dan is het ook zo aan de andere kant. Ongeluk vandaag of brengt het geluk, we gaan het zien, vandaag zal alles anders zijn. De aanloop is al heel goed, dan heeft hij netjes. En heel goed, en de zong ze nog even, we gaan klimmen. We gaan met een moment en nu moet ik de been verhoed en dat deed hij heel goed.